Zeg, is dat nodig? Heb je het tegen mij? Ja, inderdaad, ja. Of het nodig is dat je er als een torenbak bij loopt. Nou, als ik je niet aanstaat, dan kijk je toch de andere kant op. Ja, ik doe niks anders. Maar het gaat mij meer om eventuele gasten, Riek. Het is hier een hotel, geen spookhuis. Arie. Ja? Doe nou maar even niet. Riek? Weet je al wat je voor je verjaardag wil hebben? Dit heb ik al gezegd, ik wil helemaal niks. Nou, volgens Greet is dat onzin. Nou, dan koop je toch iets leuks voor Greet? Maak het nou even niet ingewikkelder dan het is. We weten allebei dat er een verjaardagscadeau moet komen. Hè? In een partijtje, omdat anders het huis weer te klein is. Kan je me toch beter na meteen vertellen wat je hebben wil? Ik wil niks. Vandaag niet en morgen niet. En net zolang tot ik me verzoend heb met het feit dat mijn hele lijf naar de gallemiezen gaat. Ja, nou, dat doet het toch al jaren. Ja, nou. En ik pijns er niet over om de slingers bij op te hangen. Jongen. Hé, wat? Nou ben je toch nog verder van huis? Oh, nou, ligt dat aan mij? Even leg je toch te donder jagen? Ik heb last van mijn maag. Ja, natuurlijk heb je last van je maag. Daar kun je vergif op innemen. Als ik zeg dat jij niet tegen Spaans kan, dan zeg ik dat voor je eigen best wil, Harry Balk. Ga toch op. Je hebt gewoon de pest in de door de keuken mag doen. Ga ik naar me toe. Nou, dan zou jij ook de pest over in moeten hebben. Want nou eet jij de komende weken Spaans. Hoezo? Ze zal toch ook wel eens een lekker gehaktballetje draaien in eigen jus. Met kruimig aardappeltje, bij appelmoes erbij. Nou, dat kun je wel gevoelig op je buik schrijven. Want de komende week is het inktvis wat de pot schaft. Inktvis? Inktvis, ja. En daar ben jij schuld aan. Zat er inktvis in? Ja, er zat inktvis in, Harry Balk. Ik dacht dat het gewoon taaie kip was, hoor. Ja, vind je het gek dat je er last van hebt. En ik heb je gewaarschuwd, maar daar was je geen drol aan gelegen. Dus ik wens je veel succes met je maag. Welterusten. Inktvis? Meen je het nou? Nou, dat is nog maar het begin. Ik was bij zo'n Spaanse slager. Nou, jij wil niet weten wat ze nou verkopen. Stierenkloten, pens, hersenen, dat eten ze hier. En lucht, dat wil je niet weten. Nee, dat wil ik ook inderdaad niet weten, Riek. Nee, nou, daar zit er dus maar één ding op. Dat is? Nou, dat jij morgen eist dat ik kook en dat je daar sterk van maakt als een echte kerel. Tegendoor? Tegendoor. Als jouw eigen fysieke welzijn je lief is. Slaap lekker. Hé, hey, Riek. Kom even. Ja, nee, nou niet open. Ik moet boodschappen doen. Alleen ik heb geen idee hoe, wat of waar. Ja, dat zeg ik. Kom even boven. Ah, kopjes Sanders. Nou, we zullen door op de neus kijken. Ja, nou ja, je moet natuurlijk wel een kilo gehakt ergens zien om te scheidelen, want anders is het armoed troef. Nee, ja, dat moet toch aan te komen zijn? En, je betaalt straks? Wat bedoelt u? Riek, ik wil onpartijdig wezen. Dus als ik jou die blikken cadeau doe, dan is het niet eerlijk tegenover Doord. Juist. Nou. Guldens of peseta's? Guldens. Maken we het af? Op twee geeltjes. Twee geeltjes? Nu helemaal belaatavond. Ik laat me er u echt niet een schipje slingeren, hoor. Toen jij hoog en droog in het vliegtuig zat. Lekker uitgezakt met een drankie. Alle ruimte en comfort. Lag ik onder in de laadruimte van de touringcar. Met de contrabanden waar jij nou je voordelen doet. Nee. Nou, je wil winnen of je wil niet winnen. Dankjewel. Nou, maar om te bewijzen dat ik de beroerdste niet ben, geef ik je nou de gelegenheid om uit te zoeken wat gehakt in het Spaans is. Wat, zou dat erin staan? Ja, nee, natuurlijk staat het erin. Hier, gehakt. Carne pingo. Je moet vragen om een kilogramo de carne pingo. De wat? De carne pingo. Dat,
dat kan je toch wel onthouden? Ja, natuurlijk. Nou, hoe moeilijk kan het wezen? Zo is het. Als liefde zoveel jaar kan duren, dan moet het echt wel liefde zijn. Ondanks de vele kille uren, de domme fouten en de pijn. Zelfs zonder kamer om ons heen, waar het eigen bed steeds heeft gestaan, zie ik sporen van een fel verleden. Die wilde hartstocht lijkt nu heen, die zoete razernij vergaan, de wapens waar we toen mee streden. Ik hou van jou, met heel mijn hart en ziel hou ik van jou. Langs zon en maan tot aan het ochtendblauw, ik hou nog steeds van jou. We hebben zoveel jaar gestreden, tegen elkaar en met elkaar. Maar rustig leven en tevreden is voor de liefde een gevaar. Jij huilt al lang niet meer zo snel, ik laat me niet zo vlug meer gaan. We houden onze woorden binnen, maar al beheersen we het spel, één ding moet toch blijven bestaan: de zoete oorlog van het midden. Ik hou van jou, met heel mijn hart en ziel hou ik van jou. Langs zon en maan tot aan het ochtendblauw, ik hou nog steeds van jou, van jou. Weet je wat ik heb gehoord? Nee, God weet het. Dat ze hier inktvis eten. Inktvis? God, ze hebben kraken, ja. Ieringetjes. Ja. En dat noemen ze dan kale... Was het kale? Bij mij niet gezien, hoor. Talamanaris, ja. Vrijt niks het meer dan vier poten hebt, als je dat maar weet. Nou, het maakt me toch sterk dat je hier niet gewoon een knappe stukje worst en een blik kapsijnes kan krijgen. Ja, of een lekker kaapilsie. Dat zou wel lekker zijn. Huh? Wie drinkt er nou wijn in godsnaam? Behalve meiden en mietjes. Haal jij morgen nou voor jezelf gewoon een lekker kratje pils. Hè? En voor mij een mooi vers afwasborsteltje. Riek. En een lekkere zemelierlamp. Ja. Riek. Waarom heb je niet gewoon gezegd dat we met het vliegtuig zijn gekomen? Jongen, krijg je toch alleen maar scheve ogen van? Ja, maar ja, ze erachter komen. Daar komen ze niet achter. Ik heb gewoon een heel vervelend volgevoel. Hou er nou maar over op. Kijk, we zijn er nou. Laten we er gewoon het beste van maken. Inktvis. Ja, inktvis, ja. Hoe verzin je dat? Slans wij slans hier naar Moela. Als de lieve heer had gewild dat ik inktvis had gegeten, nou. Nou, had die muis wel zeugnappen gegeven. Ja, die heb je toch. Pardon? Nou. Dat is de... Ja, jij ook vooral, ja. Hè. Slaap lekker, jongen. Het zijn verjaardagen toch altijd vervelend, hè? Door was niet te genieten.
Wanneer ben jij eigenlijk jarig? Ja, binnenkort. Maar gooi dat maar in mijn pet. Ja, daar doe ik echt niks aan, hoor. Riek. Riek. Ja? Ik geloof dat ik ook wel naar Spanje wil. Arie, je bent nog nooit zo ver op reis geweest. Nou, zal ik je tijd worden dan? Nou, met een bus naar Spanje? Weet je hoe lang of dat duurt? Met je benen in je nek? Je kunt nergens pliezen. Ja, hou ik het toch op. Nou, jij hebt een hele zwakke blaas, Arie. Nee, met zo'n bus, dat is armoe. Dat wil je niet weten. Nee, als het nou met een vliegtuig was... Vliegtuig? Ja, dan is het gewoon met een uurtje beter. Ja, wat denk je dat het kost? Nou, we kunnen het nou toch makkelijk betalen? Ja, dankzij mijn tante Dien, ja. Ja, God heb het de ziel. Kijk, je stijgt op en voel je het weet beter. Onderweg krijg je nog een happie en een drankje. En er zijn meerdere toiletten. Waar jij dan van? Je hebt toch nog nooit gevlogen? Nee, nou, misschien wordt het dan ook eens tijd. Ik hou me alleen met scheve gezichten van. Ja, als wij gaan vliegen en de rest gaat met de bus. Ach, wel, nee, dat hoeven ze toch helemaal niet te weten. En Huipie zal hartstikke blij zijn dat je er bent. Mag ik misschien ook nog wat zeggen? Of, Ja, natuurlijk. Tuurlijk, over een vliegreis valt altijd te praten. We kunnen toch gewoon met de bus gaan? Wat is dat nou? Geen denken aan. Het is of vliegen of we blijven thuis, Arie Balk. Denk daar dan maar eens even rustig over na. Ja? Ja, wel rusten. Zo.